is het zet ons dagelijks overzicht van wat er speelt op social media. Het is de dag dat bekend werd dat het strafproces tegen Geert Wilders een vervolg krijgt. Willen jullie in deze stad en in Nederland meer of minder Marokkanen? Minder! Voor deze uitspraak wordt Wilders toch vervolgd, zo bepaalde de rechter vandaag. Wij stellen voorop dat de lat hoog ligt als het erom gaat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk te verklaren. En dat betekent dat de rechter dus vandaag beslist dat het Openbaar Ministerie ontvankelijk is in de strafvervolging van de heer Wilders. Wilders zelf is daar niet blij mee en ook op social media worden er vraagtekens gezet bij de uitspraak. Want ja, hebben de rechtbank en het OM geen belangrijkere dingen te doen? Vragen veel twitteraars zich af. Ja, dat is inderdaad een vraag die hopen vandaag te beantwoorden. Ebru Umar, Rob Oudkerk en Farid Azarkan. Jij bent tegenwoordig lid van DENK. Ja. Voordat je lid van DENK werd, iets korter geleden, of iets daarvoor, toen heb je dus gezegd, ik ga aangifte doen, heb je volgens mij onmiddellijk gedaan tegen die uitspraak van Wilders. Waarom deed je dat? Nou, wij hebben het toen vanuit het samenwerkingsverband van Marokkaanse Nederlanders gedaan. Ja. Omdat wij vonden dat hij echt een grens overging. Ja. Maar welke grens dan? Nou, de grens dat hij een bevolkingsgroep in één keer wegzet als negatief. Dat hij. Wacht even. Ja, er zijn ook Marokkanen. Dus een bevolkingsgroep die, waarvan hij zegt, als je er daar minder van hebt, dan gaat het beter met Nederland. En let op, hè, onze premier, Rutte, die ging een paar dagen later ging die bij het NOS-journaal uitleggen. Bij het Jeugdjournaal ging hij uitleggen aan jonge kinderen dat ze niet gedeporteerd werden. Jonge kinderen vroegen massaal aan hun ouders: klopt het nou dat wij weg moeten? Dan gaat dat ik dit gedaan heb. Onze premier gaat dit uitleggen. En niet alleen ik, maar er zijn 15.000 discriminatieaanklachten geweest. Ja. En 6400 mensen die aangifte hebben gedaan. En wij vanuit het Samenwerkingsverband van Marokkaanse Nederlanders hebben gezegd: tot hier en niet verder. Wilders heeft in de vorige uitspraak. Dan wordt een monoloog. Hè? Maar we begrijpen dus het eerste deel van het verhaal. Wilders heeft niet gezegd dat Nederland ervan opknapt. Dat voeg jij er nu aan toe. Hij heeft mensen een vraag gesteld waarvan je kunt afvragen of je zo'n vraag moet stellen of niet. Dat, met het antwoord was jij niet tevreden. Maar er zijn ook zat Marokkanen die vinden dat het wel minder kan. En wat ik al eerder gezegd heb, ik heb nog nooit gehoord dat er meer moeten komen. Of meer Turken, of meer asielzoekers, of meer. Het gaat niet eens om het concept Marokkanen. Het gaat erom, willen we meer vreemdelingen, of zullen we gewoon de vreemdelingen die hier al zijn eerst eens tot Nederlander maken? Dat is het hele punt. Nu kan het best zijn, Ebru, dat jij het beter snapt dan de rechter. Dat zou best kunnen. Dat zou best kunnen, maar de rechter heeft nog geen uitspraak gedaan. Hè? Nou, de rechter heeft gezegd, hij wordt vervolgd. Dus dat betekent dat in oktober dat proces verder gaat en dat hij dan in een aantal weken beide partijen hun standpunten moeten onderbouwen. En dan neemt de rechter, die neemt vervolgens, die maakt een keuze. Want die rechter heeft net de PVV-campagne afgetrapt. Vanaf nu gaan we alleen nog maar PVV zien in het nieuws. PVV bij spinnen. Dat is toch dus geen rechter die denkt van, we gaan eens even wat PVV-campagne voeren. Dus je bent dat er blij is mee? Dat is gebeurd. Nou, ik weet het nu niet meer. Dat het electoraat van de PVV alleen maar gaat denken, goeie gast. Er zijn twee dingen die gezegd zijn door Wilders nadien. Ik bedoel helemaal niet alle Marokkanen. Ik bedoel bepaald soort Marokkaanse mensen. Nee, dat heeft hij nooit gezegd. Dat is één. En het tweede, wat Ebru zegt, hoe kan je zo dom zijn dat je in verkiezingstijd een partij de kans geeft om dagelijks het nieuws te beheersen? Ja, maar dat is toch één. Dat klopt. Die gaat het gewoon rekken tot februari. Nee, wacht even. Eén grote campagne. Ja. Als hij verliest, wint hij. Als hij wint, wint hij. Ja. Nee, Rob, dit is echt een cruciale fout die hij nu maakt. En dat is, ik heb de hele dag bij de preliminaire zitting heb ik gezeten in de rechtbank. Wilders is een aantal keren ondervraagd. En de rechter heeft hem ook gevraagd welke context hij dit bedoeld heeft. En hij heeft geen enkel woord hiervan teruggenomen. En hij heeft niet gezegd, criminele Marokkanen, dat is iets wat anderen wellicht bedoelen, als ze dat zeggen. Dat heeft hij nog nooit gedaan. Hij heeft gezegd, ik neem er niets van terug. Zijn advocaat Knoops hinkte daarop. Dus in het betoog van Knoops, wat 4 uur duurde, heeft Knoops aangegeven, de context, je moet het zo zien, je moet het zus zien, anderen doen het ook. Toen hij aan het woord was, toen heeft hij gezegd, dit is wat ik gezegd heb, ik neem er niets van terug. Dus hij heeft nooit de context aangepast aan alleen criminele Marokkanen. Het is heel fijn dat jij dat zegt, maar de kiezers en de kijkers thuis
zal dat echt een worst wezen. De kiezer en de kijker die denkt alleen maar, er wordt hier iemand vervolgd om een uitspraak, om woorden, waar we het met z'n allen mee eens zijn. Als je kijkt naar wat de PvdA allemaal gezegd heeft over Marokkanen, hij is ermee begonnen, hè, met de kutmokro's. Dus eigenlijk... En wat bedoelde hij? Mag ik even een hele zware deskundige aan het woord laten? Namelijk een strafrechtadvocaat, André Sebrechts. En die heeft ook deze beslissing gehoord en die reageert als volgt. Heeft de rechtbank vandaag terecht bevolen dat de zaak tegen Wilders door moet gaan? Dat denk ik wel. De lat om zo'n zaak te beëindigen nog eigenlijk voordat die begonnen is, zoals vast gevraagd door de advocaat van Wilders, die ligt heel erg hoog. Dan zou de verdediging de rechtbank moeten overtuigen dat geen redelijk denkend lid van het Openbaar Ministerie zo'n zaak aanhangig zou maken, tot zo'n vervolging over zou moeten gaan. Nou mag een politicus wel wat meer zeggen dan anderen in het kader van het maatschappelijk debat, maar het is ook niet zo dat ze alles mogen zeggen. Daar zijn bepaalde grenzen aan en dit is een klein beetje een twijfelgeval of dat dit uiteindelijk mag of niet. Maar het is een rechter die erover zal moeten beslissen. Wordt een interessante zaak. Strafrechtadvocaat, die zegt ook al, hè? Ja, je mag als politicus dus wat meer zeggen. Het is een interessante zaak, we weten het helemaal niet. Die zei volgens ook Rob, geen grenzen overschreden. Waarom vind je dan dit de zwaarste grens? Een politicus moet toch die vrijheid, jij wilt ook de vrijheid hebben om eigenlijk alles te kunnen zeggen wat je wil. Nee hoor, ik wil helemaal niet de vrijheid hebben om alles te kunnen zeggen wat ik wil. Dat is goed, wat wil je dan niet zeggen? Wil je niet af? Nou, ik zeg geen beledigende dingen als dat naar anderen toe. Ik wil niet dat anderen. Is niet waar. Ik wil anderen niet. Een ander voelt niet zich beledigd. Jij kunt niet bepalen of jij iemand beledigt of niet. Nou, laat ik zeggen dat ik er geen sport van maak. Oké. Okay. Dus ik maak er geen sport van om anderen te beledigen. Dus het is niet mijn uiting. Het kan zijn dat dat voorkomt. Dan zal ik daarover in gesprek gaan. Maar Wilders zegt ook niet dat het een sport is. Het is de boer op scherp. Maar luister nou, de rechter. Wilders wist dit. De rechter heeft de vorige keer in het proces aangegeven, toen hij het had over de islam, over minder islam, toen heeft de rechter aangegeven dat hij al op de grens zat. En met name omdat hij zich beperkte tot een religie, daar mag ik kritiek op hebben, maar u zit wel op het randje. Hij is nu die grens overgegaan door het over een bevolkingsgroep te hebben, die, waar ook de grondwet voor geldt dat ze daarin beschermd worden. Ook voor Marokkaanse Nederlanders geldt. Ja. Ook al maar zijn er mensen van... Maar we zitten in een ervaringsdeskundige, maar je kent erop uit. Ken je toch de geschiedenis, hè? Je weet wat hij riep, hè, een tijdje geleden. Riep je opeens. Hij dacht dat de microfoon aan zou zijn. Kut Marokkanen, mocht dat wel of niet? Maar Knoops doet het zelf. Mocht dat wel of niet? Nee, maar u doet het zelfs wat Knoops heeft gedaan. U komt met allerlei weerwar van argumenten. Nee, de een wordt wel vervolgd en de ander niet. Dat is niet hetzelfde. Waarom niet? Omdat, hij was ook politicus. Omdat Rob Oudkerk nooit heeft gezegd, ik wil minder Marokkanen, wilt u er meer of minder, en ik ga het voor u regelen. Oh, wacht even. Heeft hij dat gezegd? Nee. Was dit beledigend of niet? Dat is iets anders. En wat is minder dan? Het is discriminatie en aanzetten tot haat. Wat in de praktijk gebeurt, en daarom hebben we aangifte gedaan, is dat datgene wat Wilders 's avonds vertelt, wordt de volgende dag op moskee gekalkt. Dezelfde leuzen. Mensen worden op die manier ook aangesproken. Op scholen zeggen ze minder, minder, minder. Mensen worden uitgelachen. En mensen worden op die manier geïntimideerd. Kan het een averechts effect hebben, waar we het net al over hadden, dat het juist voor Wilders heel gunstig is dat jij zo druk maakt en al die andere. Ik vind het wel interessant dat Wilders op dit moment eigenlijk een beetje doet alsof hij op een schoolplein is en zegt, ja, maar Rob heeft het ook gezegd, dus die moet je ook aanpakken. Die heeft het ook gezegd, dus hij wil wel zelf niet aangepakt worden. Nee. Maar van anderen die gezegd hebben, moet hij zo aangepakt worden. Ja, maar ik bedoel nu... Ja, je onderbreekt mij de tijd. Hij wijst op willekeur. Nee, dat is geen willekeur, want de rechter, en dat is toch, daar geloven we toch met elkaar in, de democratische rechtsstaat, die heeft geoordeeld dat het niet onder dezelfde omstandigheden met dezelfde boodschap gezegd is. Zullen we eens even kijken wat onze volgers op Twitter daarvan vonden? Gerben, dat weet jij, hè? Van spint hij er wel of geen garen bij Wilders? Nou ja, goed, we hebben die stelling voorgelegd op Twitter om precies te zijn. Wilders, de rechtszaak Wilders is electoraal gunstig voor de PVV. Dat was de stelling. Ja, maar liefst 73% van de volgers is daar mee eens. En dan is de vraag in welke mate dan? Nou, deze man, Sander de Wijze, zegt, nou, wat ze nu doen is behoorlijk beïnvloedbaar op mensen hun kiesgedrag. Ja, als hij zijn naam eer aan doet, dan heeft hij misschien gelijk, Paul. Ik weet niet. Nee, dus puur strategisch gezien zou je kunnen denken. Het kan best zijn dat jij denkt, ik maak me heel boos over alle argumenten die jij geeft. En daarom heb ik dat toen gedaan. Ben ik naar de recht gestapt. Maar nu, als ik zie wat er gebeurt, denk ik, misschien heb ik het strategisch een blunder gemaakt. Nee, maar ik vind niet dat je, als het gaat om democratische rechtsstaat, moet je niet strategisch hoeven denken. Ik heb in de tijd vanuit het samenwerkingsverband van Marokkaanse Nederlanders niet nagedacht over wat een paar jaar later de situatie zou zijn. Ik vind dat je dus niet moet marchanderen met je grondwet. Iemand die overtreedt de regels, daar doe je aangifte van als je dat vindt.
En vervolgens is het aan de rechter om dat te beoordelen. Volgens mij doen we dat met elkaar. Dus ik denk dat het juist hartstikke maar goed is. Maar een politicus zoals jij, die moet toch ook strategisch denken? Het is hartstikke denken? Goed dat we dat doen. Want, nee, ik was geen politicus. Nee, maar nu wel. En ik ben maar het nog wel. Steeds niet. En ik ben het nog steeds ik niet. Wil dat nee, worden. Ik ben lid van een politieke partij. Ik ben nog steeds geen politicus. Wat we volgens mij niet moeten doen, is van tevoren over dit soort hele belangrijke, delicate kwesties onszelf de vraag stellen, heb ik een voordeel van of niet? Het feit dat Wilders niet vervolgd wil worden, is natuurlijk opmerkelijk. Waarom omarmt hij het niet? Waarom dat is het niet. Waarom zegt hij niet tegen de rechter, ik heb iets gedaan, u mag zelf de uitspraak doen. Waarom heeft jouw clubje Marokkanen geen aangifte gedaan tegen tenminste drie andere politici, namelijk 3 PvdA'ers? Waarom hebben jullie je echt zo gefocust op Wilders, terwijl er in het verleden ook andere politici waren die zich negatief hebben uitgelaten? Ik zou denken, je focus je op één man te veel en dat is waar het om gaat. En je hebt zelf niet, je bent best slim, Farid, maar je hebt niet in de gaten dat elk woord wat jij zegt een extra kiezer voor Wilders oplevert. Dus ik ben heel blij met jou in de politiek. Nou, hartstikke goed. Echt fantastisch. Ja, maar waarom doe je er dan zo verongelijk over? Maar Farid, als je omdat nou, je niet klopt, het Farid, klopt niet zoals jij erover redeneert. Nee, want als je nou geweten had, dat op 31 oktober, 4 maanden voor de verkiezingen, dit proces zou plaatsvinden, wat niet 3 weken gaat duren, maar nog veel langer. Ja. Gewoon even met terugwerkende kracht, hè? Koe in de kont kijken. Ja. Zou je dan nog steeds zeggen, dien een aanklacht in, maakt me niet uit wat, of het strategisch goed is of niet, als Wilders hier zo direct 40 zetels voor krijgt? Meer dan 100% sta ik achter het feit dat je zegt, als iemand de grens overschrijdt, dan gaan we ons niet zelf de vraag stellen of we er strategisch voor hebben. Maar je geeft je principe op voor 40 zetels. Hè? Dat zou kunnen. Dadelijk begint hij te lachen, je weet. Dat kan best. Dat zou kunnen. Dat is echt, dankjewel, Farid. Ik heb 40 zetels. Het zou ook kunnen zijn dat hij veroordeeld wordt, zoals andere politici in Europa. En dan? En dat hij daar last van heeft. Moet hij schoffelen? Het feit dat hij zich moet verantwoorden. 1300 euro dokken. Het gaat me ook om. Kijk, weet je wat het ook is? Je zou kunnen zeggen, je moet het debat voeren in de samenleving. Ja. Het lastige is. Ja. Wanneer heeft Wilders een debat gevoerd in de samenleving? Voor het laatst. Wanneer heeft hij deelgenomen? Hij is altijd op markten te vinden. Ja. Hij is altijd in het publiek. Altijd omringd. Kom nou toch, hey broer. Altijd. En kom dat kun je op de social media ook zien. Hij deelgenomen? Weigert media. Hij heeft nog nooit bij concurrent Jeroen Pauw gezeten. Maar iedere avond gaat het daar over Wilders. Dat vind ik wel knap. Maar deel, en hij doet mee. Kun je nou zeggen dat hij meedoet in het publiek debat? Ik zou je antwoord willen geven, maar ik hoor net iets, jullie ook. En dat is